Hallo iedereen, het is super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Oralie en vandaag ga ik jullie laten zien hoe jullie de bekende lovebandjes maakt. Ken je ze nog niet? Zo zien ze eruit en ik ga jullie dus vandaag laten zien hoe het moet. Het is eigenlijk echt helemaal niet moeilijk. Maar voordat we gaan beginnen, vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En geef deze video alvast een dikke duim omhoog. En laten we maar heel snel beginnen. Oké, wat heb je nodig? Love lint. Een kraal. Ik gebruik dit schattige gouden hartjeskraal. Een schaar. Een lat. En draad. Ik gebruik nu dit ezeldraad, maar je kan eender welk draad gebruiken. Het eerste wat je doet is, je neemt een stukje lint. Dit is mijn stukje. Ik zal het even meten hoe lang het is. Dit stukje lint is ongeveer 31 centimeter, dus je hebt ongeveer 30-31 centimeter nodig. Dus dit knip je dan af. Als je dit hebt gedaan, neem je een stukje van je draad. Het hoeft echt geen groot stuk te zijn. Zo groot is genoeg. Zo kort is groot genoeg. En dat knip je af. Dan neem je je bandje en plooi je die dubbel. Zo. Dan zit hier zo... Ja, een lusje, zeg maar. Zo'n heel lusje. Zo, voilà. Dan ga je met je draad er door het lusje. Zo. Zo, en dan vouw je dat draad ook dubbel. Het hoeft niet perfect dubbel te zijn. Dus dan hangt dat zo vast. En dan doe je die kraal door... Het draad. Dus dan hangt dat zo. En dan ga je er heel hard aan trekken. Ga je er super hard aan trekken en dan kan je dat er zo doorschuiven. Zo. En dan doe je dat ezeldraadje of gewoon draadje weg. En dan is je bandje klaar. Kijk hoe schattig. En dan kan je het zo aandoen. En dan trek je het aan. En tada! Zo maak je deze heel leuke armbandjes. Dus het is super simpel om te maken, maar wel heel leuk om te maken. Dus dan was dit de video alweer voor vandaag. Ik hoop dat jullie het een heel leuke video vonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie binnenkort weer terug. Doei!